Wij zijn te gast bij de Barielgangers en de Barielgangers lijkt mij een verjongde groep. Goedenavond Kevin, hoe gaat het met de Barielgangers? Goedenavond Sonja. Ja, voor ons 8e jaar, als je hier ziet rondlopen, zijn we een pak verjongerd. Dus de oudste in de groep is nu 32 jaar, dus we zitten met een heel jonge kern. Wat een beetje moeilijk is voor iedereen te motiveren. Maar we zullen er wel staan dit jaar met carnaval. En hoeveel leden tellen jullie nu? We zijn momenteel met 18 leden. Waarvan er eigenlijk maar één kindje is jonger dan 18. De rest is allemaal rond de leeftijd van 18 jaar. Als we hier rondkijken, dan zien we dat jullie echt wel groots bezig zijn. Hoeveel stukken gaan jullie maken? We hebben als motto van maar één stukje. Want we hebben jaren gehad dat we groter proberen met 3 stukken, maar dat trekt dan op niks. Dus hebben we gezegd van we maken 1 stuk, we hebben dat vorig jaar ook gedaan. Proberen goed vol te steken, goed in afwerking en vorig jaar heeft dat wel beloond. Maxime, vorig jaar haalden jullie de 17e plaats, maar jullie hadden ook de beste char. Dat moet iets gedaan hebben met jullie, hè? Dat was een heel grote ontlading. Zeker na vorig jaar hebben we er veel tijd en energie in gestoken en het heeft beloond. En we proberen dit jaar hetzelfde niveau aan te halen om hetzelfde resultaat te halen. En welk thema gaan jullie dit jaar dan aangaan? Mario Kart en Turbo de Slack. En wat moeten we ons voorstellen, Kenny? Dus je gaat op de char, dus het aspect zien zo van grote mannetjes die in een klein charke zitten, zoals bij Mario Kart. Maar eigenlijk het thema is ook een beetje voorzien van waarom zijn er slakken bij in verwerkt. Met al de werken die hier in de stad zijn, voor echt in de stad rond te rijden is echt op een slakkentempo. Dus hebben wij nu gezegd van oké, we gaan een keer proberen racen tegen een slak. Daarom ook een beetje het aspect voor het kindvriendelijk te houden van Turbo de Slak van Disney. Maxime, we zien hier ook vrouwen die werken aan de char. En wie maakt dan de kostuums? Wij hebben een persoonlijke stichter. En ik ben echt benieuwd naar hoe dat het eruit ziet. Ja. Zijn hier specialisten in Izomo? Want jullie werken al jarenlang met Izomo, hè? Kevin is vooral onze specialist. Moest Kevin hier niet zijn, dan zou er hier geen char staan. Toch qua mannetjes, als die gezichten, als je kunt zien. Hij is de enige die eigenlijk van vroeger geleerd heeft om met Izomo te leren snijden, wat wij niet gehad hebben. Dus daar leren wij wel veel van. Dus, Barielgangers, wanneer is jullie carnaval geslaagd? Wanneer dat we maandag zonder brokken de met over geraken. Als we hem dan nog heel uit in de Algaar krijgen en dan allemaal samen op de met staan, dan is het duimen voor de prijsuitreiking. En als die dan nog meevalt, dan is onze carnaval geslaagd. Oké, we wensen jullie heel veel plezier nog en veel succes met carnaval. Dankjewel, Sonja.